en leuk dat je kijkt naar Boeien. Mijn naam is Paula en in de vorige aflevering heb je kunnen zien hoe ik te gast was bij kasteel Limbricht. Het kasteel waar de laatste heks van Nederland is vervolgd. Een beetje een griezelig verhaal, mocht je die video nog niet gezien hebben, dan check even het linkje in de beschrijving. Maar vandaag ga ik op bezoek bij een echte, levende heks. Ik sta hier met Lunadea, dus een echte heks. Want we denken vaak dat heksen iets van vroeger zijn. Maar ja, dat is dus helemaal niet zo. Want zijn er nog veel heksen? Ja, heel veel. Hoe ben jij erin terechtgekomen? Ja, dat is eigenlijk in mijn tienertijd. Leerde ik een aantal mensen kennen die ook anders waren. Niet zo doorsnee als de rest. En toen raakte ik met hen in gesprek en bevriend. En toen vertelden ze dat ze met hekserij bezig waren. En toen was er bij mij echt zo'n momentje van... Oh, hekserij? Echt, bestaat dat dan? Ja, zeiden ze, dat bestaat echt. En toen ben ik erover gaan lezen en toen bleek dus eigenlijk dat er ontzettend veel heksen zijn. Niet alleen in Nederland, maar wereldwijd zijn er ontzettend veel mensen bezig met hekserij. Wat is hekserij nou precies? Ja, hekserij is voor mij een levenswijze. En een levenswijze die gericht is op het... de eenheid met de natuur die je kunt ervaren. En de natuur verandert met de seizoenen mee. En dat doe je zelf eigenlijk ook. Een levenswijze waarbij je ook je aanvoelt dat de natuur bezield is. En dat iets mee kunnen, dat is dus voor heksen rituelen uitvoeren. Mensen hebben natuurlijk heel erg het beeld van heksen, dat is iets van vroeger en van spookjes en van Charmed inderdaad. Hè? En dan zie je een oud vrouwtje met een kromme haakneus die zich boven een pruttelend vuurtje een toverdrank aan het bereiden is. Maar zitten er ook inderdaad nog praktische zaken? Ja, want hekserij is eigenlijk een kunde, zou je kunnen zeggen. Een levenswijze, maar ook een kunde. En dat betekent dus dat er heel veel handelingen bij zitten. Je kunt dingen uitvoeren. Zoals dus jaarfeesten vieren. In hekserij heb je 8 jaarfeesten in bulk met 1 februari. Dat is dus eigenlijk het einde van de winter en het allereerste prille begin van de lente. Dan krijg je daarna Ostara. En dat is dan echt het begin van de lente, dan merk je het ook. Dan heb je de lammetjes en de kuikentjes. Dat is een beetje het Pasen wat we kennen, toch? Ja. Met 1 mei heb je Beltane. Nou, dat is eigenlijk het allereerste begin van de zomer. Maar dan is alles heel erg uitbundig en mooi en bloemen en vrolijkheid. En daarna komt midzomer. En dan is het eigenlijk een soort moment dat alles gezaaid is en in de landbouw een soort rustperiode begint, want het zit al in de grond. En dan heb je tijd voor feest. Daarna begint dan de oogsttijd en daarna heb je op 21 september nog de oogst van noten en vruchten en dat soort dingen. Dat wordt Mabon genoemd. Daarna komt nu Soen. En dat wordt ook wel Halloween genoemd. Dit is de tijd van overvloed. Maar ook, je kan nu wel alles opeten, maar dan heb je niks meer in de winter. Dus het is ook het voorbereiden op de winter. Ja, met Halloween heb je natuurlijk alle spookgezichten. Klopt. En de heksen en de trollen en iedereen gaat verkleed. Want, omdat het de aanloop naar de winter is dit ook de tijd dat er... hoe zeg je dat? De sluiers dun zijn, wordt het dan symbolisch gezegd. En wat bedoel je daar dan mee? Dat het een periode is, een tussenfase. De periode waarin we naar de dood toe gaan, want de natuur gaat dood. Als de natuur doodgaat, dan betekent het dus dat er ook minder eten is zo meteen. We gaan weer de koude periodes in. En dat de dood ook naar ons toe kan komen. Dat is waar je stil bij staat met Soen. Dat je, of met Halloween dus. Dat het leven vergankelijk is. Dat is het eigenlijk.
in het vorige filmpje hebben we kunnen zien in Kasteel Limbricht dat iemand is vermoord omdat ervan verdacht werd dat ze heks was. Hoe is het nu om heks te zijn met vooroordelen en hoe is dat nu? Ja, de vooroordelen zijn er nog wel. Ze zijn in heel veel verhalen nog steeds slecht. En karikatuur, ook al zijn ze wel goed. Dus de vooroordelen zijn er nog wel. Als ik zeg van ik ben heks, dan krijg ik nog steeds van, oh, maar je hebt geen zwarte kleding aan. Of, oh, waar is je vrat? En dan dat soort dingen. En waar is je haakneus? Ja, precies. Maar je ziet er wel heel mooi uit, dus je kan geen heks zijn. En dat soort dingen krijg ik nog steeds wel te horen. Maar als ik dan ga vertellen wat hekserij wel inhoudt, dat het een levenswijze is waarbij je dicht bij de natuur staat en ook je eigen natuur en je kracht daarin terugvindt, dan zijn eigenlijk gelijk alle vooroordelen van tafel geveegd. Voor mij is het een hele krachtige levenswijze en het gaat om je eigen pure kracht. En wie ben jij? Of wie ben ik in dit geval? En wat is mijn kracht dan? En dat betekent niet dat alle heksen heel zelfverzekerd zijn en dat ze allemaal die kracht hebben gevonden. Maar ze halen wel een bepaalde zekerheid uit die zelfkracht. En dat vind ik heel erg mooi. Ja, want je geeft er ook les in, hè? Ja, klopt. Ja, heel erg mooi. Dus mocht je nou interesse hebben in hekserij of inderdaad op zoek gaan naar de kracht in jezelf, dan kan dat via de website van Luna Dea. Ja. En ik zal ook even een linkje in de beschrijving plaatsen, dus daar kun je alle info terugvinden. Ik heb even goed nagedacht na mijn gesprekje met Luna Dea. Was een hele hoop informatie, heel erg leuk. Een beetje de uitkomst is, magie zit dus eigenlijk in alles om ons heen. Het veranderen van de seizoenen, het verkleuren van de blaadjes. Maar dus ook echt praktische gedeelte dat je zelf magie kunt uitoefenen. En op haar website schrijft Luna Dea ook dat magie zit hem in de kleine dingen. Je kan natuurlijk een groot ritueel uitoefenen, maar als je dit doet zonder emotie of gevoel erin te stoppen, dan heeft het ook geen zin. Dus steek je inderdaad wel eens een kaarsje aan voor iemand die het bijvoorbeeld moeilijk heeft of zo. Of als je de kaarsjes van je verjaardagstaart uitblaast en dan een wens doet. In dat soort kleine dingetjes zit dus ook al magie. Maar bijvoorbeeld ook zei ze dat je magie kunt beoefenen met behulp van kastanjes. En toen dacht ik, maar dit is een hele andere tak van sport. Dus daar ben ik even verder op gaan zoeken. En ik ben dus op een ritueel uitgekomen. Met iets wat ik hier gewoon in mijn keukenla heb liggen. Dus ik dacht, ik neem jullie mee naar huis. We duiken samen de keuken in. En we gaan eens kijken of we samen een ritueel kunnen uitvoeren. Nou jongens, welkom in mijn keuken. Het is een beetje koken met Paula dit, maar dan ietsje anders. Want we gaan dus nu samen een ritueel uitvoeren. Want ik heb de ingrediënten heb ik gewoon hier in mijn keukenla liggen. Meestal gebruik ik dit om soep mee te maken. En dat is gewoon laurierblad. Dus misschien ken je de blaadjes wel. Ja, gewoon die gedroogde bladeren die je in je soep kan doen om extra smaak toe te voegen. Maar dan kun je dus ook heel goed magie mee bedrijven. Hoe je dat zo? Geen idee. Want de laurier is niet alleen een goede smaakmaker. Maar volgens de oude Grieken was het ook al een magisch toverkruid. Je kan het onder je kussen leggen. Je kan er rijkdom mee aantrekken als je dit in je portemonnee stopt. Dus ik ga dit zo ook even in mijn portemonnee stoppen. Waterdiep, dan schaadt het niet. En je kan er dus ook wensen mee laten uitkomen met laurier. En dat gaan we vandaag dus doen. Wat je dus nodig hebt is een stift, laurier. En ik heb hier een schaaltje genomen. Oh, plus lucifers. Je mag natuurlijk ook gewoon een aansteker gebruiken. Maar als we dan toch hekserig gaan doen, dan wil ik ook gewoon lucifers. Wat je dus moet doen, is je wens op een laurierblad schrijven. Het laurierblad daarna in brand steken. Als het knettert, als het vlam vat, knettert en dan langzaam opbrandt, dan is de kans dus groot dat jouw wens in vervulling gaat. Wil het blad geen vlam vatten, dan helaas, maar dan komt je wens waarschijnlijk dus ook niet uit. Wat ik heel graag zou willen is een witte kerst dit jaar. En dan wel op tweede kerstdag, want eerste kerstdag moet ik nog met de auto weg en dat is allemaal moeilijk en zo. Dus ik ga hier gewoon een laurierblaadje nemen. Witte kerst. Je kan het zien. Witte kerst. Nou, lucifers erbij. En waar het dus om gaat, die moet je gevoel erin leggen.
Nou, hij is niet helemaal opgebrand. Ik weet niet wat dat dan betekent. Ik heb nog best wel een stukje over. Ik heb jullie nu natuurlijk laten zien hoe je dus op een praktische manier magie kunt beoefenen om het beeld een beetje weg te halen dat het geen oude vrouwen met bezems en haakneuzen zijn die boven een pruttelend haardvuur hangen. Maar ja, dat het dus ook iets minder oude vrouwtjes kunnen zijn. Maar hekserij is dus niet iets om grapjes over te maken. Het is echt een serieuze levenswijze van mensen. En ik bedoelde dit ook totaal niet als grapje of om er lacherig over te doen of om de spot te drijven met hekserij. Maar ik wilde dit gewoon even puur informatief, maar toch op een leuke manier laten zien. Ja, hoe dat dan in zijn werk gaat. Dus doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet je niet op te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum als je niks wil missen. En dan zie ik jullie volgende keer heel graag weer terug bij een nieuwe boeien. Doei! Stinkt wel echt ontzettend trouwens. Dus ik doe even de afzuigkap aan. Doei!